Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Dit pakket bevat op zich goede voorstellen voor de bescherming van de rechten en de privacy van consumenten. Maar het is helaas onsamenhangend en schept daardoor juridische onzekerheid voor zowel bedrijven als gebruikers. Want de reikwijdte is volstrekt onduidelijk. En ik heb het gevoel dat de commissie zich meer heeft laten leiden door de interne institutionele structuren en de juridische grondslag dan dat ze de werkelijkheid als uitgangspunt heeft genomen. Want waar hebben we het eigenlijk precies over? Gaat het over telefonie? Dat is toch volstrekt achterhaald? Of gaat het over mobiele telefonie? En wat is Skype dan? En wat zijn betaaldiensten per telefoon? Is dat ook telecom? En RFID-netwerken? Dat blijft onduidelijk. Waarom komen de regels voor breach notification voor telecom- en internetaanbieders, maar niet bijvoorbeeld voor banken, verzekeraars of de sociale dienst, die vaak gebruik maken van dezelfde gegevens? En als die door een bedrijf verzamelde persoonsgegevens door een ander worden gebruikt, bijvoorbeeld overheidsdiensten, politie, justitie, zoals is voorgezien in de data retention richtlijn, wie is er dan verantwoordelijk voor die gegevens? Wat heeft de burger daaraan? Waar kan ik terecht als burger? En tenslotte, mevrouw de voorzitter, denk ik dat we dringend moeten beginnen te overleggen met de Verenigde Staten over transatlantische en wereldwijde standaarden op dit gebied. Dank u wel.